niet. Nee, dat is een scooter erbij komen. Let op, nu komt het schroepenrad er soms weer langs. Zo weer langs.
extra kilometers willen maken, hè? Dan maakt wel extra betaling, hè? Ja. Jongen, jongen. Ja, dat is goed. Hallo.
Tegen. Kunnen klacht indienen, hè? Dan halen ze je op. Ja.
Zo zien, maar de drukwerk is het verkeerd slecht. Ja, dat mag wel. Doe maar. Of niet? Ja, dat kan. Even eerst.